Hi allemaal! Jullie zullen het wel gemerkt hebben, de laatste tijd is de fidget spinner een enorme hype. Ze zijn in heel veel winkels uitverkocht en natuurlijk kreeg ik ook heel vaak de vraag of ik een keer zo'n fidget spinner wilde uitproberen. Nou, eerlijk gezegd is het een heel klein beetje aan mij voorbij gegaan, want als ik dan zo'n ding in mijn handen had in de winkel, zo'n doosje, dan dacht ik ja, wat moet je hiermee? Nou, inmiddels kan ik er niet omheen, want mijn dochter van 11 is er ook helemaal weg van. Vandaar dat ik het nu in deze video ga uitproberen voor het eerst. Ik heb er ook eentje met lichtjes. Ik ga eerst deze uitproberen en over een uurtje komt mijn dochter van 11 uit school. En dan ga ik vragen of zij inmiddels al wat trucjes weet te doen met deze fidget spinner. Ik ga deze rode uitproberen. En voor mij was het geen enkel probleem om een fidget spinner te kopen. Ik heb dit gisteren gekocht bij de Intertoys. Gisteren was het 15 mei. Wat kostte het? Ik zal zo de bon erbij pakken. Ik geloof iets van €4,95. En ze hadden alle kleuren behalve blauw. Blauw kon ik niet kopen. Ik heb aan de meneer van de Intertoys gevraagd of ik een bepaald merk moet kopen. Dus met andere woorden, is het ene merk beter dan het andere merk? Hij vertelde mij dat de spinners er zijn in verschillende prijsklassen. Variërend van €5 tot €20. En op van die Chinese sites zoals AliExpress zullen ze nog goedkoper zijn. En hoe langer de fidget spinner spint, dus draait, hoe duurder hij is. Dus een spinner van €20 zal heel mooi en lang draaien. En het is wel een tip om ze even uit te proberen in de winkel. Want ook spinners van dezelfde prijsklasse, daar kan verschil in zijn. Dus hij heeft ze even voor mij uit het doosje gehaald en uitgeprobeerd. De spinner die ik gekocht heb is zeker niet licht. Ook niet heel zwaar, maar je hebt wel iets vast. En ik denk ook wel dat dat belangrijk is, omdat je anders niet mooi kan spinnen. Je kunt hem dus zo vasthouden. Want als je dit zo vasthoudt, dit draait. Dus je kunt hem zo vasthouden en hem dan een zwieper geven. Nou, volgens mij ben ik geslaagd. Dat was niet moeilijk. En hoe langer hij dus draait, hoe langer hij spint, hoe duurder de fidget spinner is. En je kunt de spinner ook op tafel zetten. Ik heb de spinner nu op tafel gezet, maar ik heb wel ontdekt dat ik hem dan toch even vast moet houden, want anders dan draai ik hem weg. Ik merk dat hij wel meteen langer spint als ik hem op tafel heb staan. Ik heb werkelijk geen één video gekeken waarin een spinner wordt gedemonstreerd, dus ik heb geen idee wat je moet doen. Misschien moet je hem helemaal niet zo vasthouden. Ik heb hem nu dus verticaal. Hij spint wel lang hoor. Ik ga hem zelf stoppen nu, want ik wil hem ook op deze manier uitproberen. Maar ik merk dan wel dat ik dan mijn hand meer, mijn pols meer moet draaien. Dan zit ik met mijn duim, maar goed, ik ga het uitproberen. En ik heb zelf het idee dat als je hem zo houdt, dat hij dan beter spint. Maar de kenner in huis, mijn dochter van 11, die komt zo meteen thuis. En dan ga ik haar eens vragen wat nu precies de bedoeling is en wat ze er nu zo leuk aan vindt. Voordat mijn dochters thuiskomen nog even wat achtergrondinformatie. De fidget spinner is al zo'n 20 jaar geleden uitgevonden door een mevrouw in Florida. Ze heeft dit uitgevonden voor haar dochter als bezigheidstherapie, maar niemand zag er toekomst in. Geen enkele speelgoedfabrikant wilde met haar in zee. Die dachten waarschijnlijk net als ik van ja, wat moet je ermee? Nou, en net als ik waren zij op dat moment verkeerd, want het is momenteel een enorme hype. En helaas verdient die mevrouw die dit dus heeft uitgevonden daar helemaal niets meer aan. Het is de bedoeling, althans dat was de achterliggende gedachte, dat mensen, niet alleen kinderen, maar mensen met bijvoorbeeld ADHD, die de hele tijd behoefte hebben aan beweging, dat noem je in het Engels fidgeting, dat je de hele tijd zo ergens mee wilt spelen. Nou, als ze dan zo'n fidget spinner hebben, dan kunnen ze daarmee spelen. En omdat ze daarmee kunnen spelen, kunnen ze met hun hoofd concentreren. Dus als iemand bijvoorbeeld een proefwerk aan het leren is en op een gegeven moment moet die persoon even overhoord worden, dan hebben ze wat te doen
En ondertussen zitten ze stil en kun je dus de vragen stellen en kunnen zij rustig nadenken. Dit is een spinner die licht geeft als hij hard genoeg wordt gedraaid. Dus als je niet tegen knipperende lichtjes kan, dan moet je deze video even vooruitspoelen. Ik ga de spinner eerst proberen met het licht aan. Ik heb nu de lichten aan om me heen. En daarna ga ik hem uitproberen in het donker. Ik hou de spinner wel zo vast en niet zo. Dit vind ik gemakkelijker in verband met de camera. Maar ik hoop maar dat ik hem dan wel goed genoeg kan draaien, zodat hij licht gaat geven. Ik moet zorgen dat ik hem hier niet aanraak. En dat ik hem hard genoeg een zwieper geef. Dus daar gaan we. Ik zie daar wel lichtjes, maar volgens mij niet allemaal. Even kijken als hij meer is uitgespind. Het lampje is al uit. Ik zal hem zo ook eventjes neerzetten. Ja, je zag het misschien al toen ik hem neerzette. Toen begonnen deze lampjes te branden. Volgens mij reageert hij niet alleen op het spinnen, maar gewoon op tikken. Deze en deze ook. Maar die is iets minder enthousiast. En ik heb ook ontdekt dat als ik hem dus neerzet, dat ik hem niet kan spinnen. En dat lukt met deze wel. Dus in die zin vind ik deze al leuker dan deze. Nog even kijken of dit verschil maakt als ik de spinner horizontaal hou. Nee, als je maar hard genoeg draait en hem dus af en toe een tik geeft, dan gaan de lampjes branden. En zo ziet het er dan uit in het donker. Nou, dat is niet echt iets om rustig van te worden. Mijn dochter van 11 staat nu naast me. Hoi! En ze probeerde net de rode uit en ze zei meteen dat hij veel beter kon draaien dan deze. Want die met die lichtjes hebben we dit weekend gekocht. En deze heb ik dus gisteren gekocht bij de Intertoys. Hij ligt ook zwaarder in de hand dan die met die lichtjes. Dus ja, ik ben zelf geneigd als je moet kiezen om dan zeker voor deze te gaan. Maar ik zag jou wel al wat trucken uitproberen met deze. Ja. Op je knie en op je neus. Ik denk dat het met deze gemakkelijker gaat. Want kijk, als ik deze neerzet, dan kan ik hem niet draaien. En als ik deze neerzet, dan kan ik hem heel gemakkelijk draaien. Truc 1, dat is dat je hem helemaal loslaat en dan alleen op je hand, op je vinger balanceert. Nou, dat is sowieso inderdaad beter om te doen met deze dan met die spinner die licht geeft. Truc 2 is balanceren op je knie. En mocht dat dus niet goed lukken, dan weet je dat je een spinner hebt die het ook niet goed doet op de tafel. En natuurlijk kan het altijd nog op je voorhoofd. En het kan altijd nog op je neus. Daar gaat hij. Tot zover deze video. We hopen dat je hem leuk vond. Voor nu. Bedankt weer voor het kijken en tot de volgende keer. Dag!